PTC Plus kundige jeder aan dat ze ophouden zullen. De vraag naar trainingen wat minder en ook vanwege de crisis komt net meer uit. Maar een liesere organisatie en toch meer te voldwaan aan de wensen van klanten, vooral uit de agrarische onderwijsraad, wordt een terugstart maken. De grootste verhoring is dat de melkveehouderij van PTC Plus een coöperatie wordt. Er worden 100 aandelen ter beschikking gesteld van kopers. Daarvan zullen wij zelf ook een deel houden, want anders dan heb ik geen betrokkenheid meer. Ik heb dat dienen omdat ik wil dat het bedrijf een bredere basis krijgt dan een enkele ondernemer zoals ik die ben. Het praktiekonderwijs van de Hienstehouderij is verleden weken verkocht, maar bleef wel in Oortjerk. Ook de uit van hoesruimtes voor internationale cursisten wordt uitbestegen. De vrouw van Koortstra zal die runnen naar een opknapbeurt. En de bestaande cheesemakerij wordt uitbreiden. Wij zijn op dit ogenblik plannen aan het ontwikkelen om misschien iets meer streekcheese te doen of alles wat. Maar er kan makkelijk een heel miljoen liter melk in verwerkt worden. En op dit ogenblik is dat in de onderwijssetting maar 20.000 liter. Dus het rendement van deze afdeling kunnen we gewoon vergroten. Van de 20 meewerkers bleven er zo'n verste krachten noer. Ik denk dat de grootste verandering zit dat wij niet meer ons eigen bedrijf hebben. Dus wij moeten afstemmen met de koper wat we daar gaan doen en wat we daar willen gaan doen. Dat is een verandering. De tweede is dat wij moeten gaan werken met een flexschil en met een vaste kern. PTC Plus gaat waarom naar de kern. Expertisecentrum voor de veehouderij en daarin praktiekonderwijs verzorgen. Terug naar core business dus en de tendens die je in de maatschappij ziet dat het bedrijfsleven steeds meer investeert in het onderwijs. Dus ze willen eigenlijk grip krijgen op het onderwijs voor hun sector. Dus de participatie met het bedrijfsleven, zodat ze zich ook verantwoordelijk voelen. Dat is eigenlijk het belangrijkste wat we willen nastreven met deze veranderingen. Ook de hele uitstraling van de 50 jaar oude gebouwen zal moderniseerd worden.